Dit is de podcast van Omroep Friesland. Welkom bij het tweede uur van Bureau de Vries met het Nijsforum. Joet te gast Geert Verf. Hij is voorzitter van het Dwarpsbelang Massum en voorvechter van de Rjochten van Omwenen van de Vleerbasis. Erik Terkeurs is fractievoorzitter van de VVD in de Steden, maar ik oud-burgemeester en oud-wethouder en Wieke Goudswaard, oud-stedenlid en nou rietslid van het CDA in de gemeente Ljouwert. Omroep Friesland. Bureau de Vries. En ik word al even corrigeerd, want sinds ik fractievoorzitter Wieke Goudswaard van het CDA in de gemeente Ljouwert. Nou, dan begin ik voort maar bij Wieke, want wij hebben altijd een eerste rondje eigen nijs. Wat het hij deze week het meest waande houden? En ik dacht dit terwijl ik een strepsel van daar aan het eten ben, dus het wordt wel een beetje spannend. Een spannende uitsturing. Nou, Simone, zoals je misschien wist van die orenpresentatoren houdt iedereen zijn hart vast hoe het aarend maar mijn Swan en de Frisia competitie. Maar die ben ik nou voor de Christ bezig beide kampioen worden. Wauw. Ja, dus wat ik al eerder zei, ik ben de moeder van kampioenen. Maar mijn echte nijs is toch wel dat ik ben in mijn vrije tijd lid van het CDA, zoals ik zei. En wij hebben door het fantastisch in de peilingen. En ik merk, ik ben altijd echt overtuigd lid van het CDA West, maar ik vind het geweldig dat orenmensen het nooit zeggen. Het is echt opvallend, hè? Ja, in de peilingen. Dat vervult mij toch wel met vreugde. Maar gewoon mooie, fatsoenlijke politiek, constructief en blauw uitlezen van dit is waar wij van binnen. En dat het momentum er is dat mensen zeggen, oh ja, dat dien je hem. En wat denkst werd het toen leidt? Dat consistente verhaal, maar goed. Ik denk Bontebal, die fatsoenlijk, levenvriendelijk is. Het is een leuk jong, zei ze. Het is een leuk jong. En hij is dus ik een fanatieke crossfitter, dus dat vind ik wel interessant. Maar dus daar heb ik wel zo hoe scores en zo. Maar wat ik denk is dat ben een hele soort mensen voetgongen. Die ben naar de NSC gongen, die ben naar de BBB gongen. Maar laten we zeggen, wisselend succes. Ja. En daardoor is er een groep mensen die zegt, dit is dus verhaal. En die ben dat trouwbleun. En wat ik denk is dat toch Bontebal. En er zijn natuurlijk dingen gebeurd bij het CDA waarvan wij al steeds dat hier oorsmatten. Maar dat mensen, ik wil zeggen wat wij lokaal doen. Want als ik zeg bijvoorbeeld wat mijn fractie lokaal probeerde te doen, maar dat hield ik voor de stedenleden. En dat daar weer eervaar is. En dat net alleen nog maar saai en truttig en spruitjes is. Maar dat het gewoon betekent dat mensen zeggen, wij proberen die fatsoenlijk het goeie te doen voor de oren. En daarop volgend de NSC nog 0 ont treien zitten. Ja. Hartstikke sneu. Ja. Is de strepsel niet tussen een voet? Ja. En de empathie misschien ik even. Dus ik hier nou met mijn best aan. Ja. Geert Verf, wat is het nijs? Boeten de vleerbasis om, daar krijgen we het dadelijk nog goed. Dat weer leuk nijs. Voor de rest hebben we nijs. Een heel soort slecht nijs in de krant de laatste weken. Dus ik denk, laat ik het goede nijs nog eens even pakken. Vreetioen heb ik weer maar een heel soort nog jongen naar Cambuur. Graafschap Cambuur. Licht nijs misschien, maar het tot een heel soort mensen. Nou, voor een heel soort mensen is dat heel wichtig nijs. Dat is de Vinwoen, juster van PSV. Ja. Oh, dat weet ik. Nee, jongen, geweldig. Ja. Dat heb ik net eens vol. Het is een goede weekend voor het Friese voetbal. Dat gun ik zeker van harte. Maar de vreetioen weer mooi. Ja, en vooral de just daar meer in. Hè? Dus just hoe trouw het Cambuurpubliek is. Hè? De eerste helte, of de eerste part van het seizoen gong heel slecht. Telkens zien er 13.000 mensen in staan. Ja. Ik denk, ze komen al hier. En ze mopperen altijd. Hè. Het is nooit dat West. Nou ja, dat West wel, dat is wel. Dat is typisch Ljouwts. Maar als ik dan zie hoe ze Aron of Vreet, ik wil voetballen, dan denk ik, ze hier in de Graafschap behoorlijk onder controle. Dat is net een minder ploeg. En dan denk ik, de zaak komt steeds beter op een rit. En ik heb er vol vertrouwen in. Een hele goede ploeg. Ja, ik vind het weer een leuk stukje Friesland waar we van genieten kunnen. Ja. Erik Terkeurs, het eigen nijs? Ik heb klein nieuws, maar voor ons een beetje groot nieuws. En dat is afgelopen week is een goede collega van mij van de Torbeck Academie. Die is docent van het jaar geworden van NL Stende. Sipke de Vries. En ik wil hem bij deze, ook via dit medium, daarmee feliciteren. Ja. Illustratie van zijn talenten. En vind ik ook stiekem ook een illustratie van de kwaliteit van de opleiding bestuurskunde hier in Leeuwarden. Oké. Dat is mijn nieuws. Ja, en wat is zijn grote kwaliteit? Zijn grote kwaliteit is dat hij wat hij zelf zegt, dat hij als burgemeester opereert. Dus altijd kunnen schakelen op de verschillende manieren waarop je les moet geven. Maar zijn grote kwaliteit is natuurlijk dat hij de bestuurskunde en het enthousiasme daarvoor heel goed weet over te brengen op onze studenten.
En dat vind ik benijdenswaardig. En daar werk ik ook graag aan. Bij deze binnen Lokweensken oerbracht. Ja. Bij deze. Ik ga naar het eerste onderwerp. Laten we even hier wat meneer Rutte te vertellen had. What is happening in Ukraine could happen here too. We can prevent the next big war on NATO territory and preserve our way of life. It is time to shift to a wartime mindset. Als de Russen het hier overnemen, vergeet dat je dit nog hebt. Dan is het allemaal kapot. Nou, duidelijke taal, zei ik, van meneer Rutte. Ja. Hij zit nou in een andere functie. Hè? Dus ik moet zeggen, ik ben er net heel bot van schrokken. Nee? Nee, net heel bot van schrokken. Omdat ik zeg van, hij heeft nou een andere functie. Hij moet dit soort dingen nou ik zeggen. Dus de timing wie ik wil. Het krijgt bij Trump op de West. We weten net wat hij daar bepraat heeft. Maar we weten dat Trump nogal zit 2% en misschien in feite nog wel heger. Hè? Amerika betelt denk ik 20% van de NAVO. Dus Trump zal nog wel heel wel. Dus ik denk dat hij daar die wasje best mooi kregen heeft. En ja, Trump had ik al eens een paar weken geleden dreigt van Arno Zimmer. Als er net genoeg geld komt op de plank van Europa, dan loop ik mij weer om. Dus de zaak staat aardig onder druk. En ik verwacht eigenlijk dat we zitten op een norm 2%. Dat maar kwarten verder omheen gaat. Dan ben ik nog, ik denk een tredde van de landen van de NAVO die net op die 2%. Het gaat niet even om de woorden van Trump, zei ik al, van Rutte. Wieke Skroksto doet hij dat, zei. Ja, toch wel. Ja, we begrijpen al hier. Dus misschien het enige wat ik kan bedenken waar ik het eerst met Trump maar zou wijzen, is dat hij zei, als je nationaal in je comité onder NAVO, dan moet je me betellen. Dat heb je natuurlijk in vertut eerst. Dat is misschien ook echt de wens west dat er nooit meer oorlog zou plaatsvinden. Het is heel dichtbij. En ik schrik daar wel van. En ik begrijp natuurlijk dat hij een rol heeft, maar de persoon die de rol daarvoor hier zou het wat minder voel. En ondertussen kan ik de waarschuwing van de bank. Je moet contant geld binnenhouden. Of binnenhellen. Het lijkt het wel als dat we stadig gewoon kleermakken worden ergens voor. Precies. En toen zie ik twak in de auto. Ik denk, oké. Ik ben zelf in 1979 geboren. Dus groot werd in de Koude Oorlog. En ik voel dat als famke altijd heel engig. Daar waar je ik een beetje de rusten kon elk moment komen. En dat je dat net toch dan zong, doe maar wel hoe bommen die gong vallen. En dat gevoel krijg ik weer wat waarom. En ik zeg ik de vragen die me in bijen stellen, dat een beetje hetzelfde is. Ja, want wat voor effect heeft het op mensen? Erik ter Keurs, wie het schrikken? Is er een overlevingspakket in Huizen ter Keurs? Nee, dat is er niet. Dat komt er ook niet. Maar wat wel zo is dat we... Dat is heel verstandig. Nee, maar we leven wel in een andere tijd als 10 jaar geleden. Dat is wel waar. Dus daar heeft Rutte zeker een punt in. Dus ik verwacht ook niet dat de Russen Leeuwarden binnenvallen, zal ik maar zeggen. Maar wat wel zo is dat zeg maar de tijd van zorgeloze vrede wel voorbij is. Ja, hij zei, we leven net in oorlog, maar ik net in vrede. Dus het betekent wel dat je een aantal dingen moet doen. Je moet je inderdaad voorbereiden, wat de banken terecht zeggen, op storingen. Dus dat je inderdaad wat contant geld in huis hebt. Je moet je voorbereiden op dat energiestoring kunnen voordoen. Nou, dat soort zaken, daar moet je dat rekening mee houden. Maar dat gaat u dus allemaal niet doen, zegt u net. Het overlevingspakket. Het overlevingspakket. Het geld wel, maar het overlevingspakket niet. Kaarsen moet je geloof ik hebben. Ja, een hamer. En een houtkacheltje en zo. En dat soort dingen. Maar waarom net? Ik bedoel, dat is eigenlijk wel wat er zijn wordt. Van ja, zorg je ervoor dat het goed tarret bent. Ja, maar dat zit dat je mentaal goed bent voorbereid. We moeten een aantal andere keuzes maken als samenleving. Onze pensioenfondsen mogen bijvoorbeeld niet beleggen in de defensieindustrie. Nee. En we zien dat onze defensieindustrie moet worden opgebouwd. Daar is kapitaal van nodig. En je ziet nou dus die discussie. Hoe kun je dat kapitaal van die pensioenfondsen kunnen gebruiken voor de opbouw van die defensieindustrie. Nou, dat soort dingen, daar anders over nadenken. Dat is de fase waar we in zitten. Dat is een heel andere discussie dan dat ik in mijn kasten 4, 5 kaarsen heb liggen. Ja. Moeten we investeren, moeten pensioenfondsen, Geert Verf, investeren in in defensie? Nou, dat weet ik net. Dat weet ik net wat dat moet. Er zal wel meer geld komen, maar als het er echt van komen, maar dat weet ik niet. Ik wil nog even waarom naar dat pakket in huis. Want
ik zou zeggen, we schrikken net gigantisch van de woorden, tenminste ik net. Maar ik vind het wel zeer verstandig om een beetje vat te bereiden. Wij hebben wat wetterkleer staan. Hoe slim is dat? Dus we hoeven mensen net bot angst om te praten, maar een beetje voorbereid zijn. Het wel het effect misschien op een aantal mensen die het wel echt bang worden. Ben bijvoorbeeld. Hoe ga je maar je ben hier? Dat dacht ik gewoon. Ik heb hier in de psychiatrie werken en hebben een heel soort emoties op mensen die angstig in het leven staan. Die moeite hebben om hun balans te houden. En dan denk ik, bij dit soort woorden, met ik mij die de bredere context moeilijk ombrengen. Maar Rutte is heel dat ik witte. Dus denk je dan van, het is toch serious business waar hij mee komt. Heeft dat gevoel net? Alsof hij iets meer weet dan wij. Het gaat net alleen nog om of de Russen hier voor het doorstaan. Het lukt net direct. Ja, maar het is Midden-Oosten, het is China, het is alles. Dus het gaat natuurlijk, wij weten dat het om informatieoorlogen gaat, maar dat is op het grote plaatsje. Maar weet ik dat het stillezen van systemen wijzen kan. Ik denk dat het helemaal net het idee van een ABP, die hebben bijvoorbeeld maar hun leden, dat is het grootste pensioenfonds ever ongeveer. En ik ben daar zelf lid van. Hebben heel duidelijk maken. Wij investeren bijvoorbeeld net in landmijnen en dergelijke. Nee. En ik denk dat dat een hele duidelijke kar is. En het gaat net alleen nog om dat je investeert dus in de hardware van een oorlog. Dus dat er zo volle mogelijk wapens binnen. We weten dat deze oorlogen oorsvoerd worden. Maar we hier toe mentale wel gesteldheid. Ik zie wel bij Ben die zich al heel soort zwaar gemaakt terug, denk ik, om klimaat. Die Israël Gaza zeggen. Die zeggen daar de dingen gebeuren, maar Ben die krijgt ze uit binnen zijn. We hebben Oekraïne. Dan gebeurt er een hele soort. Ja. En overal is nice. Ik vind het al heel ingewikkeld. Dus doomscrollen is een van de woorden van het IR. Hè? Dus dat je alleen nog maar slecht nice dat doet iets moois. Maar je liefst binnen keer dat het veel gebeurt een heel soort maar als je het zien bent, dan wordt het ding witte. Maar dan kun je net goed altijd begrijpen wat wie er is. Dat al, maar kies het ik net altijd voor afschermen. Nee. Ik denk dat dat wel degelijk wat doet. Maar wat Erik de Keurs voorstelt van de dat eigenlijk is dat wat je voorstellen. Ik zeg niet dat ik het voorstel. Ik zeg dat die discussie gevoerd wordt. En die discussie is nu dus dat je dat niet direct gaat investeren. Want daarvan zegt het fonds, dat gaan we niet doen. Die idee is nu dat wat vindt Erik de Keurs? Moeten wij weer investeren in Defensie? Of pensioenfondsen, Big Leagues? Dan moeten pensioenfondsen vooral zelf weten. Mijn punt is dat wij als samenleving... de leden van de pensioenfondsen, dat vooral zelf. Mijn punt is dat we anders moeten nadenken over dat soort dingen waar we vroeger niet over nadachten. Dat is eigenlijk volgens mij de boodschap van Rutte. Ja. En dat is wat anders dan dat iedereen een overlevingspakket in zijn kast heeft liggen. Ja. Wat hij zei, is van we moeten inderdaad inleveren op sociaal vlak en misschien economisch vlak om dat verhaal. En ik jette een zaakkundige die zei, ja, maar dat binnen wij net meer wend. Daar ben wij helemaal net meer bereid daar. Nou, de oorlogseconomie ben wij natuurlijk. Nee, maar ik kom in te leveren ten faveur van je defensiebudget, Big Leagues. Ja, ik vreeg me wel al hoe we nog meer inleveren kunnen op sociaal budget, langzamerhand. Maar dit kabinet, die weet toch altijd wel weer iets heel interessants te betekenen. Dus dat is samen kennen. Maar ik kan me wel voorstellen, op het moment dat je natuurlijk zegt, wij gaan net naar 2% NAVO, maar bijvoorbeeld 3 of 4, wat ik eigenlijk de hittekeurs, ik een beetje van je kind een oren kaarmotie, dan betekent dat inderdaad iets. En ik denk zo'n overlevingspakket wat Joost zei, je hebt wetter en bijvoorbeeld kersen, en natuurlijk mathematisch wat dat elektriciteit uitvalt. Ja. Dat zijn dingen die inderdaad realistisch, sowieso maar een net congestie, maar die realistisch kunnen wezen. Ja. Ja. Ik wil wel graag een correctie, want ik heb een man die zegt dat we naar hoger dan 2% moeten. 2% is al een hele hoge norm. Dat zei ik ook niet. Waar het om gaat is, op het moment dat je zegt, we gaan niet in die 2% toe en we gaan onze munitiedepots, die gaan we weer vullen, dan moet je investeren in de defensie-industrie. De defensie-industrie in Europa ligt nu nog op zijn kont, dus daar moet weer in geïnvesteerd worden. Dat is mijn punt. Mijn punt is niet dat we naar een oorlogseconomie moeten. Mijn punt is alleen, maar dat was ook niet wat ik zei. Nee, je zei zelf net dat ik naar 3, 4, 5% Nee, dat zei ik niet hoor. Dat zei ik niet. Misschien matten we wel naar 3 of jou 4%. Net dat jou dat zijn. Nee, maar dat was wel verstandig geweest misschien om te zeggen. Maar ik zei niet dat u dat zei. Nee. Mooi, nou, dus dat misverstand bij deze. Al bij al, denk ik, is het is net geruststellend, toch? Dit soort woorden. Nee, dat is het toch nooit? Nee. Geruststellend is dat ze zeggen van, je krijgt er al €1000 bij. Ja. Ga maar rustig slapen. Dat wie geruststellend is. Ja, dat ben nu het verliezen, zeg maar. Ga maar rustig slapen. Wie zei dat? Jozef Luns.
Toch? Nee, Ja. dat was Jozef Luns niet. Wie was Dat het? was Hendrik Colijn. Oh, Colijn was het, ja. Ga maar. Maar dat was in 1936. Ja, maar dat was ver lang de mythologie geleden, heeft ervan gemaakt dat je dat in 39 zei. Ja. Ja. Maar oké, we hebben het over die oorlog en we hebben het daarbij, ik hoor de Vleerbasis, even een fragmentje. Nou, dit is een onderzoek om te komen tot een definitieve keuze. En Leeuwarden valt nu af in het vervolgonderzoek, voorlopig. Dus het is een tussentijdse stap. En een stap die wat ons betreft in de goede richting gaat. Maar, vinger aan de pols. Ja, altijd. Maar nogmaals, dit is volgens mij op dit moment goed nieuws voor alle mensen die rondom vliegbasis Leeuwarden wonen. Ja, het is fantastisch nice. Wij zijn ook richtig blij dat het bloot dat het is en dat het aantal vluchten net haast verdubbelen wordt. Het is een stukje boeterie naar brei. Meer dan, Geert Verf. Ja, Groot voorvechter van alle dwarpen om de Vleerbasis heen. Ja, hè? de jaren mee horen meisjes. Mij horen mensen, maar we hebben krek een heel verhaal over die oorlog, of dreiging ervan, en dat we misschien wat inleveren in matten. Ik denk dan, je bent hartstikke blij dat de Vleerbasis net uitvrij dat qua tal vluchten. Ja. Maar aan de andere kant, misschien mat het aan toch. Nou, als we moeten net weten, wij doggen nu al 60%, meer dan 60% van alle Nederlandse militaire vluchten vinden plak op Vleerbasis Leeuwarden. Dus wij hebben nooit zo'n van, bij u in achtertuin moet het net. Nee, dat hebben wij al jaren. Hè? Dus dat moet wel heel duidelijk wezen. We willen verpleiten als er meer komt. Zorg dan meer naar een deconcentratie over de rest van Nederland. Verdeel dat lood eerlijker. Hè? De vrede is voor Elsenien. Het lood wat erbij het ik. Wat dat betreft, moet ik zeggen, vind ik het proces wat nou Defensie Trogon heeft ze heel zorgvuldig die. Alle complimenten ervoor. Het Nationaal Programma Ruimte voor Defensie, dat zie je echt goed in elkaar. En ja, daar komt nou uit dat op basis van een aantal criteria dat Ljouwert en Volkel net de beste basis binnen om daar nog meer. Wij hebben de meeste gehinderden rondom de Vleerbasis in die loodskantoren. Was dat nou vergeleken is mooi, hè? Want wij hebben alle Vleerbazen in Nederland, die hebben vergeleken hoeveel bewoners zitten daar nou omheen. En dan is het zo dat Vleerbasis Ljouwert 4 waar de meeste gehinderden hebben, maar 1902 mensen in die loodzone, Volkel 1800, maar dan op hele grote afstand komt, Lelystad zeker. Nou ja, Lelystad, daar komen we straks aan verder op. Die heeft maar 2008 erin zitten. De Peel heeft maar een stuk of 80. Twente heeft ik weinig. Eelde het weinig. We zijn ook maar Woensdrecht bezig. Ja. Die heb ik maar 44 of 60. Dus dat ben hele oren aantal wat wij hebben. Jim ben blied, dit is fijn. Ja, maar vinger aan de pols houden is... Nou, dat is de andere kant, hè? Want dan mag je nog net denken, we gaan achterover. Uw lobby het nou heel sterk west richting bestuurders van de gemeente, provincie en natuurlijk Defensie. Die hebben nou wel elkaar maken. Nou moeten we volle meer richting de landelijke politiek, om die wel, wat u betreft, bij de les te houden. Want het gevaar is, de Peel heeft bijvoorbeeld een hele sterke lobby. Hè? Het is een slagen om het in de landelijke afweging te krijgen. Het is een slagen om de paardenhouderijen als afwegingscriterium te krijgen. Waar is het toe? Want hoe zit het aan elkaar? Hè? Een hele discussie. Maar dat is een slag. Dus die lobby is sterk. Dat weet wat een huddenlobby het zin hoort. Oh ja, die kans besteedt nou dat zij de Tweede Kamerleden bewerken gaan. En net alleen nog de Peel, maar ik Lelystad. En ik Twente. En stel voor het nou Lelystad straks deden, maar toch burgerlucht ontsluiting van Schiphol. Ja, dan kan Ljouwert wel weer eens in beeld komen. En dan moeten wij net achterover heen en dan ben we de pineut. Jim, ik blij? Natuurlijk. Want ik heb natuurlijk in het vorig leven die discussie van nabij meegemaakt. Ja. En als je gewoon kijkt naar de geluidsbelasting, geluidscontouren. Als burgemeester van Ljouwert deel. De vliegbasis Leeuwarden zit al aan zijn max. Dus het is heel logisch dat als je als BV Nederland, zou ik maar zeggen, ook kijkt naar plekken wat veel beter kan. Als er al meer vliegbewegingen komen in Leeuwarden, dan krijg je zoveel gedoe. Ja. Dat moet je als staat niet willen. Nee. Ja, want het is net alleen nog binnen die loodskantoor, maar buiten die loodskantoor heeft Dronriep, heeft mijn naam, heeft Belsum, heeft Bitgemolen, Stiens. Dus ze vliegen dan over al die dat maakt net. Dat heeft bij oren locaties heeft het net. Lelystad is ze vliegen zuidwest en dan draaien ze het IJsselmaar op, heel net door het bebouwd gebied. Nee. En je zou nou maar de volle natuur. Ja, nou ja, dat passeren. Nee, maar dat kunnen ze daar passeren. Ze kunnen dat zo aanpassen, dat heb ik al in bezoek, daar kunnen ze omheen. In de brief van Defensie waar ik nadrukkelijk naam dat Ljouwert dat er zo'n soort huis nu in en dat ik echt wat uitmaakt. Dus een stuk just hoe ze het afpellen. Die brief wie ik trouwens heel helder
hoe die besluitvorming naam was. En inderdaad, die paardenlobby, daar heb ik me ook over verbaasd. Toen dacht ik, ja, hij hier ik wel wat hinders, maar wij hier ik kei en dergelijke. Maar dat werd echt hield iets. En dat je het maar vaker nog steeds wordt het een argument. Ja. Het is heel bijzonder hoe dat gaat. Dus ik ben maar jou in hou die lobby in de gaten. Daar hebben we ik op inspelen. Ja. Om ik Twente hebben ik uitnodigd, wat heb begonnen het ik. En dan zeggen die, god, die zit zo'n 150 meter links van Haaks op de, dat is bij u zeggen in Gissemziel. Daar hebben we het amper over. Ja, nee, oké. Maar Wieke, wat voerst er nog via de Roesezen? Nou ja, dat wij sjuggen, en dat was eigenlijk in die brief van de feestje heel duidelijk, dat inwoners en mensen in huizen hier dat er een aanzienlijk groter oordeel bewenners is wat je leest van het. En ik vind als ik hier lees een collega's in Den Haag die wie hier en die stien gewoon die zeggen mag dit? En dan wie er gewoon vliegtuigen die jullie uit gaan mag dit? Ja, ik zou dat mooier. Ja, en nou, ik ben niet zelf in de Vossenparkwijk, maar wij kennen ontzettend goed verschil jaren tussen wat de F-16's winnen en wat we nou hebben. En dat is alleen nog maar bestaande situatie. Ja. En dan is het gemak waarvan je zegt, we breiden dat uit. En ik heb jou de jongen in de inspraakavonden of de voorlichtingsavonden van de feestje in het WTC. Dat heeft de feestje echt heel goed en heel breed opzetten, vond ik. En dat wie heel plezierig. We hebben mensen zijn, maar als ik in de tuin zit en er komt een vliegtuig del of stijgt op, dan schurk ik de piloot in de eerensje. Oh ja, echt. En dat heeft toen zo'n indruk op mij maken. Oh, ja. En dan kun je dat wel zeggen, ja, maar je kunt nog bredere of dikkere ruten krijgen. Valt ooit wel wat mooi. Maar daar moet je net altijd lichtvaardig mee omgaan. Nee. Maar toch, als we het vorige gesprek over oorlog en vrede en er kunnen situaties ontstaan dat we toch daarin inlevering matten. En dat de Veensje zei van, we gaan wel meer vliegen. Dus het kan en wezen. Je kan zeggen, en we vinden het iets uitbreid worden mat. Misschien zullen we daarvan naar Ljout, want het is onvermijdelijk. Maar we zullen net alleen nog naar Ljout, want er is. En dat is de Peel, de Lelystad. En dan moet je op een gegeven moment de pijn wil je verdelen. En het zullen hield het in Nederland. We willen een heel soort. Er is weinig ruimte. Dus wat je dan doet, is je Marco zitten en zegt, wat vinden wij eigenlijk ooit dat er mat? Waar is de ruimte voor? En hoe kunnen we die pijn eerlijk verdelen? En dat is volgens mij de sleutel. Ja, want dat is wat hier Verf ook terecht aangeeft inderdaad. De vrede is van iedereen, dus ook de overlast voor iedereen. Dus je moet het netjes verdelen over Nederland. En dan is Lelystad veel logischer als locatie. Dan het noorden van Nederland kan net altijd degene wijs die leveren. Nee. Dat gaat door asiel, dat gaat door bij al dat soort dingen. En dat gaat gas. Gas. Ja, vraag me. Nou. Dit is inderdaad, net wat je zegt, een tamelijk bizarre wending. Soms raak ik de draad ook een beetje kwijt. Ik kan me niet aan de indruk onttrekken dat iedereen best wel zenuwachtig aan het worden is hierover. En ik hoop zo heel erg dat de minister het vertrouwen wat ik er eigenlijk als mens bij wijze van spreken zou willen geven en ook geef, dat ze dat van de Kamer als het ware ook gaat krijgen. Maar wel met de grote argwaan dat die twee aandeelhouders van NAM, Shell en Exxon, niet voorop staan om de prijs voor de beste natuurbeschermer ter wereld te krijgen. Wij willen dat het stopt. Ik heb 30 keer bestuur, rattenkeer van, maar ook voor de mensen die er waaien, misschien wel het meest primaire. Er binnen dwarpen met us Friese inwoners. En die zullen aan de gevolgen weer nog langer vielen hiervan. Ja, dit gaat even hoe twee plakken, twee verschillende zaken. Werk watten, de gasvelden en Ternaert. Waar al zo lang over praten we. Duidelijk is, minister Hermans wil het net, zei ze. En dus in Ternaert wie een mensen al blijven. Nou, en dan blijkt eigenlijk, niemand kan het tegenhouden. Nee, het is toch van de zotte. Hè? Dan denk ik dat wij nou leid worden terug. Een oude mijnbouwwet waar ze net in vizier komen kan. Terwijl net in je wil dit, de schade is onomkeerbaar. Bij het wat UNESCO zegt dat je hem dat doet, dan stappen wij eruit. Dan denk je, jongens, je moet er toch geen discussie over hebben. Dit moet gewoon net want, dit moeten we net willen. En dan denk ik, Shell leert dus blijkbaar ik niks van de uitspraak van Milieudefensie. Dat het nou Shell won, maar als de argumentatie van de rugdruk zit, dan zou het heel duidelijk, jongens, Shell, denk om klimaat. Denk daar beter om. En hier ze de vraag krijgt oorsformuleerd, hier Milieudefensie wel won. Ja. Dus dan denk ik, ergenswekkend. Ter keurs. Ja, neem maar even een slokje en het probleem is, we zijn het allemaal eens. Hè? Dus politiek en maatschappelijk is geen enkel draagvlak. Dus ook de VVD vindt schei uit bij die onzin. Maar het probleem is wel, wat meneer Verf aangeeft, is dat het een juridisch probleem is. En op het moment dat je een vergunning moet verlenen, wordt gekeken naar de eisen die de wet stelt. En daar staat de NAM gewoon vrij sterk. Dat is het probleem waar we tegenaan lopen. Dus het is of de NAM krijgt een vergunning en dan gaan wij met z'n allen procederen, of de NAM krijgt geen vergunning en dan gaat de NAM procederen. In beide gevallen. Het eindigt Savisa bij de Raad van State.
het eindigt erbij dat er op een gegeven moment, en dat is wat we nu ook het spel wordt afspelen, dat is nu de fase waar we nu in zitten, dat het Rijk probeert de NAM zo ver te krijgen als de aanvraag intrekken. Dat ze vrijwillig zeggen, ze dat doen niet. En denk je dat de NAM dat doet? Alles heeft een prijs. Oké, maar wat zou dan die prijs wezen, Matte? Een hoop geld. Ja, maar wat stiet het in oor? Kijk, denk je? Redelijkerwijs, kijkend naar hoe het nu juridisch wordt ingeschat, heeft de NAM recht op die vergunning. Hè? Want dat is ook wat de minister zegt, dat is haar probleem. Hè? Juridisch is dat het probleem. Nou, op het moment dat zij die vergunning niet geeft aan de NAM, zegt de NAM, hoor eens, wacht eens even, we hadden dat veld tot 2050 kunnen exploiteren, halen we geld uit, hè? Zeg maar 1 miljard of zo. Dat geld lopen ze mis, als ze geen vergunning krijgen. Ja. Dus zij willen daarin gecompenseerd worden. Ja. Nou, dan is de vraag, hoe ga je dat compenseren? Ja, dat is hogere politiek. Ja. Maar dat is niet meer juridisch. Maar net Ian snapt dit toch nog? Nee, nou, het is heel simpel. Het heeft te maken met een democratische rechtsstaat. Het heeft te maken met rechtszekerheid. Als jij 18 bent en je hebt je rijbewijs, rijexamen gehaald, mag je naar de gemeente toe, krijg je je rijbewijs. En dan kan de gemeente niet zeggen, ik vind het toch geen goed idee. Nou, zo werkt het hier ook. Inderdaad, je kunt zeggen, de wetgeving is verouderd, maar de wetgeving is wat die is. Kijkend naar de eisen van die wet, is het redelijk. Kijken naar de eisen van de wet, is het redelijk dat een NAM die vergunning krijgt. Maar voor iedereen zegt van, dat moet niet. Nee, maar dat is politiek. Politiek en recht zijn op dit moment even 2 hele verschillende dossiers. Maar er is nog iets van morele... klopt waar je wil, maar dat gaat niet. Ja, maar dat gaat niet op... Moreel heeft niks te maken met het recht. Dat is mijn probleem. Moreel heeft niks te maken met het recht. Dus op het moment dat je zegt als staat, van wij volgen de mening van de politiek. De minister weet donders goed dat er geen enkel draagvlak is hier in Friesland. En ook de Kamer is volgens mij een grote meerderheid van overtuigd dat dat niet verstandig is. Dan moet je dus zeggen tegen de NAM, sorry jongens, die vergunning krijg je niet. En dan zegt de NAM van, mag ik even vangen? Dat is de situatie waar we nu in zitten. Nou, en waar mag we dan voor kiezen in jouw beleving? Maar betel je maar onder NAM en zorg je dat er net boord wordt? Ik zou hier niet gaan boren, nee. Nee, maar dan moet je dus dan moet er weer op onderwijs verder bezuinigen worden of op zwaar of op. $1 miljard is $1 miljard. Ja, nee, maar goed. Maar dat is de prijs die je met z'n allen betaalt, omdat je zegt van wij zijn ontevreden met onze eigen wetgeving. Oké. Zullen we het samenvatten? Ik zie geen andere oplossing. Nou ja, ik heb zijn, het klopt misschien wel met deugdnet. En dat is vooral dat grote gevoel wat eronder zit. Hè. Je ziet de NAM, wat dan een nationale organisatie is. Dus iets wat wij nationaal net willen. En daarom denk ik dat we al een beetje in verbijstering achterbleven. Zei ze, maar ik dat wil en dan is met je mij betellen. En als het dus helemaal afpelst, dan binnen dus een lietse groep aandeelhouders. Want daar gaat het over. Het gaat door centrage, het gaat door yield. Die uiteindelijk steeds hartstikke sneu. Al die milieuschade en al die orenschissel. Want bodemdaling, hou maar op. Hè. Dus we kunnen uittekenen hoe mal het zal gaan. In een van de mooiste gebieden ter wereld. Hè. Nou, hebben we het al vastgehouden dat we dat kwijtrijden? Dat verhaal. Maar we hebben nationaal nooit toch, dan moet je hem betellen. En als dat dan denk ik, dan moeten we maar betellen. Maar als het even helemaal afpelst, dan denk ik vooral, we moeten een aantal dingen structureel oorzaken. Dus hoe kan het dat aandeelhouders zo volle macht hebben in dit loon? En nogmaals, heel iets groepje mannen en vrouwen. Dus een lietsgroepje meisken. Vooral mannen. Ik vind vooral mannen. Maar een lietsgroepje meisken. Een lietsgroepje meisken die dus een keuzemaatje die voor hun portemonnee is, terwijl wij machinaal aantoonbaar zien kennen dat het voor altijd, tot in de eeuwigheid, een slecht idee is voor onze natuur en voor u als loon, als meenskip. En dan heb je iets heel fundamenteels te pakken en dan gaat het door dat soort dingen dat je zegt, waar hij hier een verkeerde afslag maken. En dat is waar ik zo'n verschrikkelijk akelig gevoel bij heb. Ja, hoe kunnen wij je hier gemanoeuvreerd hebben? Nou dan. Maar lef, ik denk dat je dan op een gegeven moment dan gaan we naar die mijnbouwwetje in. En dan beginnen we bij het begin. Wat vinden we ervan? En ik ben de heer de Keur zet een geweldige analyse doen inderdaad. Hoe dat maar billijkheid en hoe het mijn wetgeving jouwt en hoe dat juridisch zit. Alleen nog volgens mij maakt een wetgeving, maar dat ik... Hoe zie ik het nou zo net zien? Maar het deugt net zijn het correct. Het moet kloppen. En als je machinaal zegt, dat doogt net meer. Ooit hebben we dat ik met de doodstraf tocht. Dan gaat het verhoring. Ja, maar dat
kost het een heel soort tijd. Ja, maar als je morgen beginnen, dan ben je al jeder daar als dat je volgende week beginnen. Maar wat en dat we nou eerst maar begonnen wie het nog jeder gongen, hè? We moeten betellen. Nou, maar op zich vind ik het wel een goede set van minister Herman dat hij zo, we stellen het een jel hier uit. In het jel hier, oerlis mijn naam Shell. En vooral een moreel besef, net alleen nog moreel, maar ik een moreel besef op jongens, dit is maatschappelijk, want ze verliezen het maatschappelijk draagvlak. Ja. Dat zal hun eindelijk nog meer geld kosten. Maar kan het ze wat schelen? Misschien dan eerst ze net, maar draagvlak verliezen. Wat hier geen wol. Je krijgt toch op een gegeven moment volksopstand van. Ja. Maar is dat zo? Op een gegeven moment dan Komt je dat toch Shell met tanken. Dan is er toch nog een andere benzinepomp. Nou, dat brede verzet. Maar hoe lang mensen kun je zullen denken, het is één pot nat. Ik bedoel, of het nou Shell of wat oors is. Ze bent toch alle jedwanen maar het grote yield en het vertjenen van. En... Ja, dus kun je misschien als je anders zeggen, het economisch systeem staat wie dat hebben. Dus moeten we een oren systeemkeuze maken. Ja. En dan ik wilde net een filosofische zondag bespiegeling van maken. Wel heel fijn. Maar ik denk wel dat je op een gegeven moment zeker kennen van voor u is economie altijd waarde toevoegt. En wat voegt dit dan waarde toe? Ja. En als je dat dan waarom rekening nou, en die krijgt wat flauwe mannen en vrouwen, en dat is natuurlijk mijn diep feministische hart wat er naar boven komt. Maar als het helemaal oorpelst, voegt het je een waarde toe. Nee. En binnen een paar meer mensen die yield krijgen. En dit is een volle bredere discussie die we bijvoorbeeld hebben altijd hoe arbeidsmigratie gaat. Dan gaat het net hoe arbeidsmigratie, maar hoe de waarde die toevoegd wordt in die speciale vorm van economie. Ja. Want wat hebben wij om bijvoorbeeld slachthuizen, die pakjes die binnen een dag bezwaar worden, maar neemt u maar op. Ja. En het toevoegen van waarde, en dat is als we weer helemaal waarom zeggen ik bij het verkrekt door hier maar die bezuinigingen. En dan maken ze machinaal een orenkeuze, een systeemkeuze. Dus eigenlijk zei ze dat we met in een oren systeem. Ja. Ja. Maar vindt een liberaal als Erik ter Keurs dat ik? Ja, mat wij absoluut. af van het, systeem, het economische systeem waar we nou in zitten? Absoluut. Want zelfs de VVD vindt dat... Zelfs de VVD? Vindt dat, Hold your horses. Ja. Hold your horses. Ja. Nee, maar serieus. We leven in een andere wereld als 20 jaar geleden. Ook voor de VVD is de brede welvaart hartstikke belangrijk. Want wij maken diezelfde afwegingen. Zoutwinning. Dat is een ondernemer die geld verdient en wij als samenleving hebben de lasten. Voor de één na goedkoopste grondstof ter wereld, hè? Ja. Zout. Waarom moet je in godsnaam in Friesland zout gewinnen? Nou goed, weet je, dat is een keuze die zijn ooit gemaakt. Hè? Wat geld... En waar dan gigantisch dure onderzoeken achterom komen om u te vinden of het nou wel of net skeer brengt? Ja, maar je weet het, ik kom uit King Slappeterp. Je hoeft daar net hele gutte onder. Ik zeg dat vreeg maar om mijn huid. Ja, maar dan hoe het in het laan is. Nu maar gewoon even wat hard zaait. En dat is heel vaak, nou heb ik mijn hart heel heeg, is heel vaak wier. Mensen die in Friendship wennen ik, maar mensen bij Haas, die hoeven helemaal niet duur onderzoeken. Nee, die weet het zo. Die weet het zo. Wij machine zelf, ik weet nog wie net zo heel oud, wie er een heel duur onderzoek was, als dat mensen maar wie het hier gaan fietsen, als ze dan een keer verkouden werden. Het antwoord wie ja, maar mijn beppe hier meer dat altijd tot zijn, maar net maar wie het hier de dik op. Dus je kun je ook afvragen van, het is schijnzekerheid. Je stelt uit, tot er komen een heel soort onderzoeken. Daar kun je vervolgens een hele soort mensen zeggen, ja, maar wie zei mij dat dit onderzoek doogt? En dan hingen we daar dan op. Je kunt ook gezond boerenverstonden broeken. Ja. Laten we dat nou een hele soort hebben in Friesland. Waarom naar die gaswinning ten naart, maar ik orenvelden het lieke te verlennen strijd op een of andere manier. Vreselijk toch? Maar doosheist volksopstand. Nou, ik denk dat je maar lang genoeg terug in, dan, ik denk wel, ze denken in boren en je geeft maar rubberen boordjes erheen, dan zit ik op zo'n boordje. Zo viel ik me wel. Ja, dan maak ik me helemaal, nee, ja, absoluut. Dan maar net in tegen. Maar Wieke Goudswaard? Ja, natuurlijk. Ik zou, dat... Ik weet alleen dat het bij de integriteit van een raadslid maar maar dan maar net. Nee. Dan maar. Oké, dan moest hoe de grens gaan. Ik zou een fase eerder een afslag nemen. Als ik minister was, zou ik wel zeggen, jongens... maar Erik ter Keurs... Get om de bootjes. Erik, zit jij op de boot of niet? Ik zit op het bootje. Ik zit op het bootje. Maar ik zit op het bootje. Zielboot en dan gaan we een mooie trein. Maar het is wel in je maar ik vind... Het wordt voor Erik wel spannend, want je kunt niet 2 kapiteins op 1 schip hebben. En het was mijn bootje. Ja, en ze is diep feministisch. Ik ben staatslid, ik heb mijn plek. Maar wat mij betreft, en dat het principaal gaat om Nederland, ik vind dat je de afslag eerder moet nemen. Ik vind dat je gewoon moet zeggen, jongens, een naam leuk en aardig, je krijgt geen vergunning. Zoek het maar uit. En dan krijg je die discussie inderdaad van hoeveel geld gaat naar de NAM toe. Nou, dan gaan we de komende 10, 20 jaar procederen met de NAM. Maar ik zou dus nog met nou al dat direct stellen, want dat weer wat de PvdA GroenLinks zei. Zegt nu direct nee. Nee, ze hebben. De Raad van State heeft gezegd, minister, je moet voor 1 januari komen met een uitspraak. Ja. Anders betaal je weer boete. Dus je moet op een gegeven moment ook. En je weet al wat het antwoord is. Het antwoord is juridisch is het ja. Heb je gedoe.
En moreel is het nee, heb je ook gedoe. Nou, je moet kiezen uit die 2 gedoeën. En dan zou ik zeggen, kies dan voor het moreel zuiveren. Want daarvoor ben je politiek. Bij deze Sophie Hermans, partijgenoot, zei. Een hint. Maar Sophie wil ook die vergunning niet natuurlijk. Alleen, die zit wel met die juridische werkelijkheid. Ja, maar ze moet kiezen voor het moreel. Ze moet kiezen voor het moreel. Vind ik. Mooi. Ze moet kiezen voor de burger en niet voor het groot kapitaal. En daarom is het CDA zo goed in de peilingen. Ja. Dat is het, hè? Die ging voor het moreel. Ja. Nou ja, hoe het moreel spruts een kabinet, een begroting. U had met hetzelfde gemak dit kabinet kunnen dwingen om met een totaal andere begroting te komen. Om die 1,2 miljard euro aan bezuinigingen ook te schrappen. Als u gewoon uw rug recht heeft gehouden, dat heeft u niet gedaan. U schurkt tegen de macht aan. Dat is iets heel anders dan constructief zijn. De koppeling dat we bezuinigingen kunnen tegenhouden door het huis in de fik te steken. Dat, heer Dijk, is niet constructief. Daar schieten we helemaal niks mee op. Wij hebben ons best gedaan om deze slechte begroting iets minder slecht te maken. En op sommige onderdelen is dat gelukt. En op heel veel onderdelen helaas niet. Samen met de rest van de oppositie hadden we al die bezuinigingen ongedaan kunnen maken. En nu blijft er toch 1,2 miljard staan. Waaronder bezuinigen op het bestrijden van kansenongelijkheid. Dus ik begrijp niet zo goed. Dat lijkt me in strijd met de waarden van de ChristenUnie. Nou, we hielden het al om moreel en waarden. Wieke Goudswaard als CDA-rietslid. Wat vondst van de gong van zaken deze weken? Het gigantisch onderhandeling en uiteindelijk giet er iets, steeds maar 1 miljard aan. Is dat het wurg? Om wat er zijn wordt in dit fragment, Jim Kurkets in die macht om. Ja, daar heb ik helemaal niks mooi. Dat vind ik zo. Wist, dat denk ik bij wie Jim dan. Het is natuurlijk heel lang nee zezen. En als dan uiteindelijk dan wordt het één keer de puinhoop. En dan zoals maar we hebben wel nee zijn. Nou, ik denk dat iedereen daar een stuk beter van wordt. Maar die toch ik om principe? Ja, maar dat heeft niks meer inhoud te maken zien. Ik heb banen die zijn ik heel vaak nee. Dat wil net zeggen dat ze gelijk hebben. Eventjes, maar dat is even mijn persoonlijke opvatting. Was dus juist, er wordt een begrutting opleveren die we machinaal wel kunnen kwalificeren als redelijk waardeloos. Dan zei je van, maar dat misschien zei ik wel iets wat ik net zei, mooi, maar zoals je rukt daarna, dan probeer je te sleutelen. En dat het oppositie die. En een deel van de oppositie loekt zich daar dan uit. Zoals van, wij toch hebben, maar wij zeggen alleen nog maar nee. Maar dan is het op een gegeven moment wel maar lege handen. En dan komt er een proces via de Eerste Kamer, dat wordt aanwezen. En dan, wat is er dan ondertussen kan beter? En ik wil net zeggen dat dit het allergeweldigste is wat er ooit presteerd is. Dat zeggen ze zelf ik namelijk. Ze zeggen van, het wie al net zo goed. We hebben proberen het iets minder slechte margin. Ja. Maar als dan als de rest van de oppositie... Nou ja, dat is misschien wel politieke realiteit. En als dan als oppositie zaist... en ik begreep best wel wat de SP zou... maar ik vond het Harman Krul in dat fragment het heel duidelijk zei. We hebben proberen er wat van te margin. Ja. Er is ontzettend veel energie in. Maar je helpt hem maar in een kabinet waar je eigenlijk... Nee, je helpt een meesken. Het lange termijn is dat je probeert... Help je meestal. Ik doe de vraag del. Als de just hoe de begrutting wie en hoe nou proberen is om te zeggen van wij doen iets aan de regio's. Dus we zeggen het zeeloon, maar ik jou het hoger onderwijs beter is. We zeggen de maatschappelijke diensttijd dat we die behoren, de salarissen van de leraren. Ja. En zo zijn er een aantal dingen, het MBO, binnen een aantal dingen straks die wiender en die wiender ons uit. Maar die bezuinigingen worden overschoten naar Bigeliks de Zwaardig. Nou ja, dat is de vraag. Ja. Nou ja, de minister Hagema die stiet ik alweer op achterste poort. Nou, maar die volgens mij is dat de aard van het beest om op achterste poort te staan. Maar ja. Nee, maar dan denk ik het Bontebal die het terug zijn. Het was een hele slechte begroting. Ja. Het is nu ietsjes minder slecht. Nou, dus we zijn maar snel nog eens. Dit is gewoon slecht. Dat is. En dat weer het commentaar van waar zit die om. Maar toen moesten ze de dekking nog vinden van die zo'n 150 miljoen euro. En dat is toen deadline bij het ministerie van Hagema. En dan denk je, dat is iets wat u allen in Nederland heel dierbaar is. Dus volkszondes. Ik heb mijn leven lang in de volkszondes werken, dus ik weet hoe het beknibbeling is. Dat is geen rijkdom en dat is het werkje van weinig geld. Ja. En een Peri Verlienstien we te applaudisseren voor de verpleegkundigen. Nou, daar is het bij Bleun en nou loeken we er ik weer wat van aan. Dan denk ik, ik vind het echt slecht dit hier oors. Maar en dit is maar te hoe belangrijk. Matten dan? Nou, dit is te belangrijk om even op een waarsdie te doen. Omdat man die hier de verplichting is. Ze ben je wie? Ja, ze ben wel in de voorbereiding, maar het finale wie waarsdie te doen. Maar wat hier gaat verf dienen?
Nou, stekker eruit. Ik hier zo'n meer tijdje van nemen. Net zomaar even die zo'n 150 nou erg zeggen dat vinden we straks voorstellen lezen. Nee, dat mag emotioneel dan ik verstaan. En het is verrekte complex. Dus dat mag net op een waanzinnig te regelen. Dat krijg je net clear. Nee. Het is, maar even het is net op een waanzinnig regelen. Nee, het hele dat pakket, is het is wel tarret, maar... want ze hadden wel het best wel lang worden. Ja. Nou ja, coalitie gered. Fijn? Ja, maar los van deze coalitie... wat vind je eigenlijk dat je partij in die coalitie zit? Dat is heel gezellig. Maar wat vind je ervan? We hebben maar even terug naar de eerste vraag. Ja. We hebben als Nederland bepaalde taken en we hebben een bepaalde hoeveelheid geld. En politiek gaat over het verdelen van dat geld. En je kunt zeggen, nou, wat het kabinet aanlevert is een waardeloze begroting. En dan kun je als oppositie twee dingen doen. Of je kunt zeggen van, we gooien de kont tegen de krip en we blijven nee zeggen. En dan weet je zeker dat niemand geld krijgt. Of je zegt van, we halen de dat ze een huiswerk op een eindwaan matten. Ja. Toch? Nee, want ik zit zelf ook in de oppositie in de Staten. En ook dan is het makkelijk om te zeggen van die begroting van het college, we stemmen hem af, want dat is puinhoop. Dus ik vind dat politiek niet zo werkt. Ook als je in de oppositie zit, heb je een verantwoordelijkheid om te zorgen dat... Om mee te denken. Om mee te denken, zorg dat het land een beetje bestuurd wordt. Want die begroting van nu, die is een gevolg van de begroting van de afgelopen jaren. En de afgelopen jaren heeft misschien mijn partij wel meebestuurd. En misschien gaan we over een paar jaar ook weer meebesturen. Dus het is altijd verdeling van schaarste. En dus op het moment dat je ergens geld weghaalt... een goede zaak dat dit zaak is. Ik vind het niet een fantastische begroting inderdaad. Maar het is even wat het is. Kijk, ik zit zelf in het onderwijs. Dus ik ben blij dat de bezuinigingen er minder zijn. Dat is evident. Ja. Ja. Maar de lasten worden nu elders neergelegd. Nou, waar zijn we daar blij mee? Nee, we zijn met geen enkele bezuiniging blij natuurlijk als Nederland. Maar het moet er ergens vandaan komen. Ja. Maar wat vind je nou van het feit dat je partij in deze coalitie zit? Ik vind dat niet per se verkeerd. Op zich niet per se verkeerd. Nee. Dat is een heel diplomatiek antwoord. Ja. Op zich niet. Maar ben je blij met hoe het gaat? Nou, kijk, het VVD heeft even een tijdje naar links geleund. Althans, zo het dan bleef binnen de VVD. We leunen nu even een tijdje naar rechts. Is die balans binnen de partij wel weer wat goed? Wanneer heeft de VVD precies naar links geleund dan? Nou ja, in ogen wat waren jullie verstandige jaren? In de historie, in paars. Paars inderdaad. Maar ook het kabinet Rutte zaten best wel een paar linkere momenten in. En nu is er keuze. Linkere momenten? Nu is de keuze gemaakt om over rechts te gaan. Dan ben je af me vraagt trouwens of de PVV een rechtse partij is. Maar ja, samenwerken met de PVV. Dat mag je uitlezen. Want sociaal-economisch is het een knijterlinkse partij. Oh, de bezuinigingen gaan naar de zorg nou. Ja, dat moet de PVV maar uitleggen aan de eigen achterban. Daar ga ik niet over. Maar Joost zei ze binnen sociaal, economisch best wel links. Maar als je nou op dit moment zeggen. Kijk naar hun verkiezingsprogramma. Is gewoon een maar naar hun beleid, maar wel naar cent, toch? Ja, maar kijk, zij moeten aan hun achterban het beleid van dit kabinet Jim moeten on Jim achterban uitlezen. Precies. Ja. En wij... valt het u te lezen? Goed? U te lezen? Nou, de VVD stapt niet uit het kabinet. Nee, maar dat is net de vraag. Maar jullie werken toch met elkaar samen? Dus ik vind dat wel mooi. Maar je zegt, de PVV moet er zijn stukje uitleggen. En wij leggen een stukje uit. En dan denk ik, oké. Maar volgens mij zijn jullie toch met z'n... Het is toch breed gedragen beleid? Hè? Oh ja, excuses. Ja. Nee. Dit is toch breed gedragen beleid? Ja, dat is zeker. Dit is, en dat het nou Fries of Nederlands, wie ik nog zo. Maar, dit is afgesproken binnen de coalitie, inderdaad. Maar dan vreeg ik me dus, wat is dan het stuk wat Jim uitleest en wat is het stuk wat de PVV uitleidt? Maar ik ben vooral heel nieuwsgierig omdat jou zijn van, ik vind het net per se heel erg verkeerd. Een zin die ik net helemaal herhalen kan. Maar dan heb je dan helemaal je gevoel bij van dit hier een verkeerde afslag. Want de Jos kan namelijk ik fatsoenlijk wijzen, zoals mijn man thuis altijd. En is dit dan... En ik ken de VVD, mijn hart stemde vroeger op de VVD. Nou, gelukkig op het CDA. Maar die zei altijd, de VVD is een fatsoenlijke partij. Maar viel jou dat nou ik nog? Misschien is het een gewetensvraag. Ja, dat is absoluut een gewetensvraag. Maar daar is ik wel tijd voor. Na alle juridische bespiegelingen. Nou... Doe maar eens staan, ik wil zitten. Ik meen het op de jacht.
De PVV is een hele interessante partij. Kijk, we hebben verkiezingen gehad en die verkiezingen hebben een bepaalde uitslag laten zien. En kijkend naar die uitslag is dit kabinet niet per se verkeerd. Als ik zie wat ze tot nu toe gepresteerd hebben, ben ik een beetje teleurgesteld. Dat wil ik wel meegeven. Maar ik denk wel dat kijken naar de verkiezingsuitslag dit avontuur wel had moeten begonnen. Volgens mij vreegt ze, viel het nog oké? Toch? Ja. Ja, weet je, ik ben liberaal en VVD is voor mij nog steeds de meest liberale partij. Dus ik ben lid van de VVD. Ik had zelf deze koers niet per se ingezet, maar dat is politiek. Nee. Ik hier nooit dacht dat ze, wat er toen gebeurd wie dat ze het PVV net maar uitsloten. Dat hier ik nooit dacht. En dat ze uiteindelijk ik nog zijn we gaan maar in het kabinet. Dat ik hier gewoon net verwachten. Als nou weer op naar kiezen mocht, zo is dan kiezen maar. Zeg maar het uitsluiten wat Rutte zei, het uitsluiten van de PVV of toch talenten. Ja, weet je, kijk, ik ga niet uitleggen en ook verdedigen wat de VVD landelijk doet. Ik ben verantwoordelijk voor mijn eigen fractie. Maar op een gegeven moment heeft de VVD gezegd van wij sluiten de PVV niet per definitie uit. Nee. Nou, dat was politiek gezien vind ik een blunder. Want daardoor zag je die partij in de verkiezingen groeien. Tot op een gegeven moment de situatie is ontstaan dat die partij de grootste is geworden. Ja, en dan moet je iets met dat gegeven. En als je in het voortrek niet hebt uitgesloten, wat Rutte altijd deed. Ja, dan moet je zeggen of we gaan het avontuur aan of we gaan het avontuur niet aan. Er is voor gekozen om het avontuur aan te gaan. Dat is volkomen legitiem. Maar de resultaten van dit kabinet stellen mij een beetje teleur. Ja, want ik wil even naar de volgende. Want Marjolein Faber is haast alle dagen in het Nijs. Ja. Maar uitspraken, maar nieuwe dingen. En boppen dat hier we, dat is net Marjolein Faber nog de motie Bekker. CDA voorstemt het. Ja. Wat voest er eigenlijk van dat ze daarin meegaan? Nou, ik lees dat eerst, dacht ik, maar zat ik het opvatten. Ik denk dat dezelfde manier wie als wie ik oordeel Kamer en een deel gebeurt al op die manier. En ik dacht, nou, dat help ik in om echt beleid dat te spitsen op mensen, bijvoorbeeld als het in de kansarmheid herst, in gezinnen of hoe in bijsturen is. Dus hoe het heel gericht mensen helpen kist. En ik ben dan heel naïef en links zat mijn man dan soort op zo'n moment. Want ik denk dan van, nou, dat is een goed idee. En toen heel langzaam bekroop mij het gevoel dat het misschien helemaal net zou uitline zou worden. Ja. Ik had de tijd verkeerd om volgens mij weer. En toen kreeg ik via een vriendin van het sporten, die schreef een bericht en die zei van, hoe sto je nou? En toen schrok ik eigenlijk een beetje. En misschien is dit is in een oerentijd. Ja. En dat ik dacht, wat je goede hollen. En als dan just hoe mensen zich daarbij field hebben en hoe de maatschappelijke onrust die doen heeft, dan vind ik dat verschrikkelijk. En Bontebal zei heel gauw van, wij hebben die daar 300 moties zongen. Ja. Denk ik, wat doe je die mensen om? Dus die oordeel Kamer. Wij toch het beleid doen, want we doen het al. Dat onthoud je net van de verantwoordelijkheid om ergens voor dat te stemmen. Hè? Dat is wie. Maar dat betekent dus dat je mensen tocht hebben van, dit is een deel wat er al gebeurt. Het is, wij denken eigenlijk dat het helpen kan. Wij stemmen voor. Net terug hebben wat voor enorme implicaties dat heeft. Ja. En ik denk dat is namelijk politiek. Je maakt je soms fouten. Ja. En deze fout is uitleesbaar. Maar zo viel hij net. Nee. Hoe viel een VVD'er hem hoe deze moosje? Het is een, in mijn ogen, ongelukkig geformuleerde motie. Sterker nog, hij is gewoon slecht geformuleerd. Ik begrijp wel een beetje wat de achtergrond is. Maar als je hem op deze manier op schrift zet en stemming brengt, je kunt erop wachten dat helemaal misgaat. Ja. Dat mensen haten dat erop. Ik vind het dus niet erg. Ik vind het dus niet erg dat je een onhandige motie schrijft en dat je met z'n allen een onhandige motie vaststelt. Wat ik wel jammer vind, is dat de VVD nu in deze fase gaat proberen te rechtvaardigen waarom die moties in elkaar zitten zoals die in elkaar zitten. Ja. Dat had ik niet per se gedaan. Nee. Okay. En ik vind het ook niet liberaal om onderscheid te maken tussen Nederlands. Je hebt een paspoort en dan hoor je bij de club. En dan hoef je niet onderzoek te doen naar de... Nee, want ik denk dat mensen echt dachten, dit is een goede intentie. En dan had hij er net goed zien. Ze hebben net goed lezen en dan heb je ongelukken. En waar we wel een tab binnen nationaal en dat zeg ik wil gebeuren, dat men in Den Haag, want ik zie die vriendin zijn, ik ga een vreeging dan. Nou, dus ik ga een appen. En toen zei hij, je bent niet bepaald de eerste en de enige. En toen is dus wat er gebeurt in korte tijd. Maar wat ik heel mooi vind, is dat de partijen dan die gang naar canossa-motie en uitlezen waarom ze dat tochten, waarom ze het herdienen en waarom ze de spiet van hebben. Ja. En ik denk, maar dat is volgens mij waar we nationaal volontair binnen, dat mensen zeggen, wij hebben nationaal een keuze maken.
Dat er reflecteerd ja, wordt. en het spietus. Want wat we dien hebben is dus net een goede weergave van wat de opdracht die Jimmy Joen hebben als volksvertegenwoordigers. En dat denk ik, als dit het begin is van inderdaad zelfreflectie, van eerlijk en bespiegeling en uitlezen aan, dan is het misschien tijd van haar politiek. Het is echt haast een filosofische snij, hè? Ja, het is hartstikke filosofisch. Ja, echt. Dat is toch mooi? En ze op de klok nog 30 seconden hebben. En dan kunnen we Faber net meer fileren. Maar Rutte had dat al die en toch op het congres. Wel ambitie, hè? Zwakke minister. Ja. Eens? Ja. Ja? Ja. Nou ja, het is geen sterke minister. Nou, dat ben dan mooie laatste woorden van deze uitsturing. Hartstikke bedankt dat je me wieren. Geert Verf, Wieke Goudswaard en Erik ter Keurs.